up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, archifrou, lukufrou, nana sasa bayokromo we wato, Marco, Lucien, u alamala. En Yusuf Serna Seip Sadeni, Foroisi Gadri Achtertuin, wie spedef ma Masernang. We barrio di Noord-Gomit Zuid, Oost-Gomit West, wie spede. Afi Aristuru, je come back, come face, de tek aan Yusuf. En mis don janga brarut. Ja, maar zeg gaan we, zei tak die obi, we leg uit en we tak bepaalde toren. Maar voor zo'n Beijing, we bar alle des man odi na trase, alle den diaspora, dus een naam we bar de odi. En we accideren voor hardness toeren, omdat we zien in een parlementsrevie dat bepaalde man die bedrijf onder 10 jaar, het ding no motie in, dat no boom, maar die best doen. Daarom, idee, wat actoren zo maar zeggen. Aso atorde, want die tak motie dat just one pina shoot me. Je begrijpt. Want jere jaso, de man be bereken, taki de man okot a president futu na China. Anga motie. En dan no lukt. Dan no de bezig baka formuleren wat er een motie. Tegen minister brief volksgezondheid. Ja. Dat is maar die wana motie. En een motie dat die wande toe. Het is wat er een motie dat toe. Waman truse ede goin wan bari zonder deksel, zonder bodem. Dan mijn bartak de man ko wisa president. Ook toe. Wis was story. Dat na wis wasi. En dan man dat man wan bos kopu je mim. Tegen. Tak banya man ben de. Maar miranya alamala. No wano demoro. I verstaan. Meka man sap dati. So, we gwe moro fara. Dus dat je begrijpt taki. A president gwe, dat je bisma leg uit dat ja dan ibriura, maar dat buitenland dat ibriura. We adibe debe daser na dabe G pakket. Maar die zegt gwa buitenland, dat go los probleem van kondere op. Ding probleem, zei de man, Mickey. Juist. Isabi toch. Want isap tak wan om 1 miljoen. De man op registreren ja. Na bureau staatsschuld. Uno besap dat was schuld. Uno besap dat was schuld. No, nou vermoeien. Wan vermoeien. Dat president Dora China dat de mij nak buku opojama dat de mij sora maar. 5 tot 6 miljoen Amerikaan. 5 tot 6 miljoen Amerikaan dollar. San leni san do een paar maanden dat de. Sumagwangen. Ademan fa eksi. Ja toch. Isabi toch. En afvallig nooit besabi. Nooit besabi. Dat de bij. Zo. Dat je begreep. En 10 jaar lang. We moeten die dingen zeggen. En ik prijs God dat mij gebruik mijn verstand. En mij somen tarawang gebruik de verstand. Voor pot een appel voor de doors. Awansi. Voor zorgen dat je temeren na passie gwe doro. Je verstand. Want 10 jaar lang heb je dit volk niet opgevoed. Je hebt dit volk voeding gegeven. Je praat in yang. Je voetjes afvolk. Je hebt het volk voor de gek gehouden. Voor de gek gehouden. Ja. Je hoort wat worst ja volk. Dat volk is labaga worst. Ja. Je snapt het toch? De kan gewoon toe populistisch project zogenaamd. Dat ontwikkeling. Terwijl naar stilstand water. Meneer. Ja. 2010, 2020. In Liba volk tap toko bani. Ja. De regering die is aan Toki Brunswijk. Is serepa volk puru. Je snapt het toch? Fu afore kont nap tapu wan berm vakant nakatap en borsu tak ai mina wan jaja sarna Zut berm. Je tak berm. Zut berm. Nee, ana berm dati man. Oké. God forbid. Oké. Ana berm dati. Oké. Dus tem taki ik moet na toko dati ka si. Ja. Ida shoro. Ja. De kan napu. Oké. Isabi toch. Tak ai mina sarna ma mina sarna uma. Isabi toch. En daarmee zijn we bezig. En asane go. Isabi toch. Inflatie. Saka, isabi toch, om mensen het gebeurt, je verstaan. Maar die dingen wil men niet weten. Nee. Want men met een asma des mij tak ja, maar op betere NDP de
Want dan met je mijn pakket. Ja, ja. Maar je is 1800 gewoon koopkracht versterken. Zij je dangeng. Dus Dat gaan we mee. Bararot. Ik ga casino toch? Oh? Ja, toch, ik ga casino. Dat zijn ziekbaar. Nee, dat is een chance schuld. Ja, dan een chance schuld. Ja, ja. Dus if de man bij man sera pakket, dat is er een casino. Maar dat ben zo. Maar wat zei je zo? Oh? Ja, maar ik is alla wiki, maar ik zo'n 10 pakket. Ja, Dan mij ser fifi. ja. Dat is het, wat casino ook wat. Oké. Ja, toch? Dus Oh, dat ben daar libi. Ja, ja. Weg van de minste weerstand. Maar wat maakt mij aan lees? Want maakt mij aan lees dat hier nou. Om een jaar min bij spijsolie. Ja, Om een jaar aan bij. ja, Ik kies altijd pakketten ja. en spijsolie daarbij. Ja. Dus en bij en die chan kong dan bij nou. Oh, Bij. Dat is lekker. Dus dan ego. Want dan ben je gratis toch? abe de gratis. Ja, plus. Ja, no tekens aan. Dus dat die. Dus in feite, a president DC of kotake anders, a regering DC. Ja. Luko, 3 jaar mei, Mhm. dat verkiezingen komt. Ja. Dan man zorgu taki. Ama aba durfi tijd. Voor zorgu tak ama e puru sa no wa regering no durf do. Nee. Voor normaliseer a situatie. Maar sapser na man unolop normalisatie. Chaos lobby. Ulop chaos. En dat ben je. Burya. Ja, dat ben je. Isabito. Mhm. Man e kontisio. Ja. Nanga sani. Mhm. Dan me luku taki. Da. Man jumpo opo. Tak autiri partij. Dan mag ik wel zet jongere raad of een jongere kern of een jongere bestuur. Para. Apede osobobo. Pede osobo bouw. De kan luku. Pe masara panka. Dicht bij de verkiezing 2015. Ja. Dan masara panka met een beetje bord. A paai met een bord. Oplichterij. 1200 woningen kon dape. No water no fire no dape. Maar de woningen de. De durf. 1200. 1200. Maar pa maar dat de. Je hebt schrift mozi. Ja, maar je hebt schriftmotie. Woordvoerder. Woordvoerder. Dan mama zei dat maar niet leggen dat. Parana liere no. Mi hoor was potu. Juist. Mi hoor was potu. Dus mi pot een bord dape. Eigenlijk mi pot een bord dape die uduloso. Uduloso ya. De uduloso Anga jame. sugorone tapu. Ai, dakba. Ja. Maar dan sa de jongeren het doen in para. Dus de man, join de man. Maar de man in actie, meneer Panka en de rest. Ja. Toch? Zogenaamde voorzitter, de man. Sa idu jimi in a 10 jari. In para. In para. Juist. Sa idu jimi in a 10 jari in para. Dat die man. Want ino jim no want erop opvoeding. Nee. Ino jima ruimte of mi def mi serefi. Ja. Ja. Ino sorgo tak ma een pis grong. Ja. Leki horma spotu. Ja. Je verstaan. En vandaag aan de dag zitten we met de gebakken peren. Want de criminaliteit is grob zijn regering ede. Ja. Isabi toch? De man dat ik kwetje snetje je chisa boma. Isabi atra boma ik kwetje chisnetje. Hij tra bija boma. Isabi toch? Ja. En dat nog kan, want luku se psati dena de no deze in mama sernang. Roof. En de man chirisma. Ja. Isabi toch? Omdat ino be lera matak aman pure anine broekzaka da maturse anina grom foroko. Ino be lera matak im go lero een vak. Ino be go lera matak im do disi. Isabito. Ja. Lek te de mayere tak pakete konda des mai shasan lek wan helde dat te de prata paket. So buso na je pa follow. Terwijl je sen je druka follow gomoro dipi. Ja. De man be jiwan torito. Tak e figa bepaalde pressie. Ja. Ja, winsia wan mati dape de mai lonti fond dape. Aman serfe wakap sa mai te kwanti ka mai durki gomoro dipi. Ja, no? Tak de go. Na dat a de man is doen aan volk. Ja. Dus je nyaye dede. Ja. Want je komt niet vooruit. Helemaal niet. En suma de ina exi of crossby fa exi dat de man te nyang. Dat altijd. Ja. Ja, bepaalde man zat in actie, brada. Gambo. If you look at the man record, Ja. 20 jaar terug. Ja. Zo? Dat man met een bloot, man. Man bloot. No. We gaan de leilei serbus meti. No. Ja. Miljoen. Miljonair. En dat zei ze de man para, want die no misrevi aan je dan dichtbij para toch. Er zijn dagelijks en para. En dat we luku zei ze dat dat we zien dat mij kon dapen, kon leg de jongeren uit. De jongeren, no samen de oude kan leg de man uit ageren. 10 jaar de man draai. Sa de man doji.
Oso bokkong. Trein bokkong. Saba fabriek bokong. Saba fabriek bokkong. Sakong. Dus de man zielig NDP-voorzitter en meneer Panka en de rest kon ayuden. Stelde man de vraag dat hij tageren no. Pedesande. Sa je kon leggen. Ja. Liep me naar mijn verstand. Laat me rustig. Dan moet denkatorium. Met berekenator. Trajari te kon na misap gisuma mijn stem. Maar june kon leg me uit. Want ino doen er niet. Not ino do. Dus dat is. Ior ma spotu. Ja. Da leider elowe. Ook toe. Nog erbij. Financieel man. Financieel man. Ako nga la money. Amadinya zet de koep, de money koep. Hoeveel van de leen. Lowe agwe. Ja. Ano de feni, ano malek verantwoord toe af. Ja. Dat je een president die de nou, Ja. die is zorgu taki, amengo lek verantwoord toe af na assemblee. Ja. Isabi toch? Ja. Amengo lek matoela mandat no be go. Afa mai tralala. Isabi toch? Maar jere man sargambo. Dat de eerlijk jere. De man mek wansandi para. Werkelijk. Wansani. Sana. A highway toch. Pe money meki toch. A highway pe money meki. Ja toch. O pe first lady, a vrouw die bij de first toch. lady. Ja. Anga hoefie van de leen de bij dansa was atapa asfalt. Juist. Dus dat Zogenaamd af chisa volk. dus a cassava fabriek no kom. Ano kong, A trein no kom. a trein no kong, Toch. Oso no kom. oso no kong, Dus de highway dat ik de paraman. biji wan highway. Maar dat ben je rego ja. Eh? Rechts, links. De paraman. Wan highway dep zijn wan biji busi. Dat Er is wel. geen dorpje ontwikkeling. A highway dat die, Nee. heb zat dwars door om een per nasi. Van zwart para. Ja, ja. Met mitakasan ma wan mate burdu. Ja. Isabi toch? Zwart para. Dat fos imeka highway in ogona volk. Go set jongere raad dape. Dat Fugo tak nanga volk sorde tak wel kuno wa highway kong mekuchar ontwikkelen. Sawa van udu ja samim duju ja so. Fucha ontwikkelen kon want a highway volk op sadja. Ja. Ino do dat ileki go dansa was atapa highway. Ja. Dat die dena de je go opo jongere raad anga disanga dat die God forbid kabatuba. Dus dat is. Dus je ziet, maar ze gaan wel. Ik zei dat Aladdin to disi, a president disi no. Ja. Moest go naar buitenland. Nou, verplichting one. Aladdin sansa de man doe, de schulden. Ja, de toch? paiman. De paiman. A regering disi, chan moest go buitenland go takanga de man. Tak jere, if mek upai asens direct, want na schuld toch? Ja, paiman. Dat betekent dat de paraman-service, zijn Rokalanti, minimaal pai, Minimaal pai de man. salaris. De polykliniek die denkt para. Dus dat die. Dat man man go do the work. No, toch? Maar apripo imalie takasan dat. Maar mi wan beja regering disi. Taki mek de man luku. De man die dit op bepaalde posten, die moest zorgen dat bepaalde stukken moest wakker door of dem. Des maar de work terang af chis de money. Ja? Ja. Desan dat a regering moest go do desnoods me no sabi if na interveneer a president moest go interveneer if na samus opsa. Want dit ding lijkt op sabotage. Want dat de stukken mek ik moto na ministerie. Ja. Die sabi toch dat dorp moest dorp pe asan moest finaliseer. Dat de mij doekrune stuk horen opzettelijk. Ja. Voor actie kan komen. Ja. Voor actie kan creëren. Dat toela no takamon no da monde. Amo ni idea. Ja. Amo ni idea. Wat zei de asan a probleem kalos op baka di de mastak. Baka today. Ja. Terwijl asan dapik ba en de minister betak tu minister tak jere no. Mi du mi rokok ba. Ja. Ministerie doe a senegwe maar mag vast ergens. Bepaalde man dat op bepaalde pressie die is zorgen dat de mij doekroen stuk, de mij chibri stuk, de mij zorgen dat die onrust moest komen naar samenleving. Ja. En dat kunnen wij niet hebben. Nee. Dus van pressie die is we beja regering. Tani. U luku atori dati. U poti smat op de tor dati. En if een vervangsmat of vervangding. Want de president betak, hij wordt aan alaser na man. Ja. Die de willing. Ja. We ja want to dino de willing. De mij saboteer. Dan was de man dat puro. Ja. Ook toen aan 1800 koopkrachtversterking. Als dat het gebeurt ook toe. Ja. Isabi toch. If je no payama man is seti toriji. Isabi toch. Ja. Dat vind ik wel erg, ja. Ja, is erg. Dus in Payama. Je een payama van ma seti toriji. En dat nog kan.
Helemaal fout. Terwijl je recht had op pasani. Ja. Dat talang ateno chisi. Maar santoki ne Jimmy. Nee. Na dat je jere. Maar dan zou toch eens doen dat we go zitten. Nee toch. De ambtenaar doen dat we toch. De ambtenaars doen dat. En dan kan de eigen familie beren toe. Ja. Dus dat hij. Dus- dat hij. We beja regeren. Ja. Meka go luku de torda. Wan be jere wan jaar dat president betaki. Dat corruptie be vier hoogte na sociale zaak. Oké. Dus meka luka santang wan vergrootglas. Oké. Want dan ook kan. Maar je dat op een veld. We jere de tori. Van is mijn krutu. En dat te luku de is dat werkelijk als maar dis abasan van Ja. ook doe. Maar dan nee chiseng. Want terwijl des maar des dat sociale zaken doe ik prinses. Ja. Ja, maar zeggen we, tak je zo. Maar dan komt er een muziekbreak. Ja, we artje wan Pipoku. Ja. हमको प्यारी देश की माटी हमको प्यारी देश की माटी और सुहानी शाम हो मेरा देश है सूरीनाम हो हमें प्यारा है सूरीनाम हो मेरा सूरीनाम एक कौम सूरीनाम हमको प्यारी देश की माटी हमको प्यारी देश की माटी Dat doe artje apoku. En de apoku disi, leg je uit dat omstappen van etnisch-politiek voering. Suma jer suma iteino an ochi. Ja. Vakang, we hier ook samen kwamen. Isabi toch? Want van president dape, anegoji den VAP'ers wan aga China. Nee. Of anoji den krioro barada funu wan aga China. Isabi toch? Dus ko stoppen nga sani. Maar je ziet ook de man van parse bedrog go door nga sani. Want if je van de man preka Facebook, Gevaarlijk. dat me denkt dat de letterschrift komt blaga. Je verstaat. Dus etnische, omdat zijnde, de man denkt dat desma dat die go post. Dat de jongere sani. Mino de, na orde maar spot waren. Ja, tuurlijk. Want wat mensen op verstaan, dat jullie sterk peta in no kom vooruit. In oba biji scoren. Dan nomo da regering die skong. Da president pot biji scoren die na oplecter highway. Ja. Huh? Dus dat hij. In Afka fotomoro. Nee. Campus alasan dape. Eh? Ja. Da mo koleri fino saba campus. De imko sabi. Femo furu. Fem de wan crimineel. Want dan no tersan de mai leri. Nee. Want de sandi de man be permissief be kong. No kong. No. Ino fen yepi. En if ino be gas koro be kan pranik saba de be challenge saba fabriek. Dus dat hij. Maar fabriek nog komt toe. Nee, ano kong. Dus Isabi toch. En if je be do itera sani landbouw sani. A train die be ka charde san ka fotofficier de. Ano kong toe. Huh? En als je bureau komt tranga. Ja. Dan kan hij bij bij ons. Of dat ook toe. Dat ook toen no kong. Huh? Maar dat zou komen dan. Not no kon na niente capito. Dus i hora volk as potu de go tak je go op jongere raad dape. We desma die de bezig gaan ator dat mi wan beji denk. Dat mek de go in wan dungru kamera. Dat de stelde servi. Ako wetens varak dat ben ik eerlijk bezig. Dus dat. Isabi toch. Want lobby. No de soara. Nou. Helemaal. En mi familia. Mine lop persoon. Nee. Me lop beleid. Dat hij. Sistema. Ja, die. Dat belangrijk. En dat je ziet dat zat ook in toch beleid. Maar zit dat hoor. Amai setatori. Ja. Want ama China. Natuurlijk. Maar go dat go dat over schulden. Schuldherschikking. Ja, Want China, nou of de moro biji schuldeisers voelen. Ja. Dus de umpai moro voor de territorie bij los op het ba. Dus doef China bij los op het. Ja. En a los op. Ja. I verstaan, a doorzeti. En bij ook is schuld, de man kwijtschelding. Ja. Kom. 5 tot 6 miljoen. Pe, a mond dat no ben noteer ja zo, na bureau staatsschuld. Ja.
Anobete anadape na wan shenara. Nou, hoe zeg? Ye chi shen igos don dape. Dat Dat de manak buku Dat opodita. matar lukuja. Lukuja ya wan pai manja. Dat je nou sabi. Ino sabi. Dat je president. Ja president. Ano Meneer. kanto. Dus dat je ziet dat je in principe een vorige regering. Ja. Amerika schuld is hier. En dan er nergens. Nee. Dat man is gewoon uit. Lik Suriname. Ja. En dan man go dape. Lik president voor alle Suriname. Juist. Maar nog kleur en ras. Nee. Alles en man, dat man go dape, dat man tak, boy, China, president, sorry, ara, dis mino besabi, maar zeker zit Jimmy, toch, want u contact over atrasschuld, Atras schuld, a grof wan. agrofwang. Ja. Dus a president Luca Tora tak, jongen, aangezien ik kon ja, daar ik jou beleefdheidsbezoek, Ja. dat was tak inaf payaslag dat. In afpayaslag dat. Nee, inaf payaslag. Maar mon dat gwa wan presi. Natuurlijk gaan we pressie, maar je reden maar zeggen, hoe leg je uitpak toch, apartheid dat hij, nou ik zie. Ja. In C, ino kan go. Nee. In C, ino kan doro. Nee. Je begrijpt toch? Nee. Dus alles wat buiten zit, toch? Dat we horas potu. Dat we horas Horas poto. poto. En undi da in In se. C, dat we nyang. We nyang. We nyang, Dat we smoken een beetje sigara. Wijn. We drinken boeren Champagne. wijn. Champagne. Ja, ja. Isabi toch. Dat ook adoro se. Dat suma de rondom. Ik zie dat we hits den op. Ja toch? Dat we fire den. De onderlinge fiti. Ja, onderling de vet. Ja, de leg uit. Isabi toch. Ja, trouwens, dit ja man. Ja. Ik heb toch, ik heb de uitspraak dat toch. Maar dit We deden jen. ja. Ja. Toen you know man nyang. Ja. Amandi di na Maar exe isa van mijn chiri. No. Amai chiri isaba stara fu de man beji for sa Fransi. Yes, donc Ja. dan want erop wat er fado na fontanel fi ede. Ja. Dus i minder ede. Ja, dit is al sabri. Saf safri ede de Zo. goe. Dus is deuno sap tak je ede. Eh? Ja. Asama chiri, asama chiri wan deel van volk disi. Ja, ja. En mi vind dat dem witi no. Ja. De ai mus opo de mans no kan kon tishu moro. Ja. Asa de wan mooi sani. Ja. Ala de ye wakap sa ja battery kotio. Nou, Battery koti no mo. Ino sa lerfi no wakada pe moro. en daarom unde ook zijn zeepsa. Juist. Unu van programma die zie je tak precies van de sande. De man neem ook kwalijk soms. De man ook uit tapu. Ja. Maar dit is natori. Nee, want de man vindt dat we oposma ai. Maar dat doen. Maar dat al woroko. Dat hoor ik toch. Asa de wan mooi san ma wan gezin. Ai. Dan mi pje doen wan san verkeerd dan nom tijden. Ja. Maar nee. Dan mi vuren aan ta godoro. Fufuru. Jere no masaka. Goroof. Jere masaka. Unu van programma die zie. We gaan naar archief. Ja. Dat wij soort afvolk. Bepaalde man zijn leg uit. Ja. Dat we soort afvolk. Wat kon je uit hè? Ja. Alle die bord. Sabi, hier komt. Hier komt. Hier komt. Alle Hier die komt. bord. Want de hier komt la ja. De lei. Asan je zo'n boek no. Ja. Mongo hier komt. Mongo hier komt. Nikke hier komt. Ja. Is dat weer toch? Para hier komt. Ja. Wageningen hier komt. Kom we hier komt. Ja. Dus alle die bord. Saramaka hier komt. Dus alle die bord dat we zoeken. We zoeken den. We Oh, gaan naar archief want dat de. We gaan naar archief. Ja. Dat we soort afvolk. Alla de hier komt. Ja, de lombaka de mans ete. Want mijn man begrijpt de man dat de man 10 jaar in het doen niks. Zo hier komt. Ja. Dat je lona de man baka ete. Isap fasande. Asan jers isap ya so umas ma lokte mijn fonding. Dus dat is. Dat we efi go jompo ja vrouw dati. Hij kost je? Afro kosyo. Ja man. Dat je no boom. Nee. Yon pore libi. Ja. To hele libi nego. Fon. Fon feitjisi. Ja. En ja, bepaalde dingen toe. Dat hij gewoon dat. Eigenlijk allemaal wat heer Mungwano nak me. Ja. Dat ook toe. Ja, wa hermano nak me. Ai. Ik voel het als een gemis. Ja toch. Dus, En na de mate la bagades man. ja, dus dat is een probleem toch. Dus dat die toch. Dus je begrijpt. Uno, moest leggen uit dat. Je kan lombaka de man. Dat was voor mij 10 jaar. 10 jaar lang is fon. 10 jaar maar voor. Dus, maar de man ben naki taranga toch. Nee, ik zeg dat. De man ben Awandra. naki wandrop water na fontanel. Ja toch. En dus, a regering die kompuri in a Safrik dede. Ja. In a martel do. Juist. A regering die kompuri Ja. da a sorgu taki no je vierlijk want jaja sarnama. Je de echt. Dus nu leef je in obe libi. Ja. Je bedenkt dat je libi, maar no libi be liba Nee. de be de bezigheid. Voor een beetje zie. Voor een beetje zie. Saaf. Saf safri. En de de- man- dat je de. Ja. Want te pirma boot en Ja, ja. jima jerry. Ja. Maar jere.
Ayuru doro. Ai? Utak mooi. En u nog bijten. No? Want no. A programma disi. Wano gasoline motor. Wat diesel motor. Moro langa je remi. Moro me fire. Ja. Moro me snelheid biji. Dus jere. Maar da amandi apgrond tapu meneer tijd. Ja. Adoro. Ja, maar voor zoekbaar. Ja. Wasan op sa, VAP, awantori. Dat is Ja. VAP e charisma. Mhm. Sobu so na sonde de konde. Nee, Satra eerst. Satra Fosi, fosi. Niki. Na nekeri. Dat o biji koma kandara de dape. Na gemeenschapscentrum voor VAP. A partijcentrum. Aha. Dat dape. En na president o de dape takangai. Leg is aan uit. Ja. Dus alamang. De Saramakaman, de Koronman. Wageningen. Ja. Nikeri serefi. En ons serefi. Gwe dape toe. Ja, en dan als president legt uit, hier komt officieel. Dat nou officieel. Ja, Hier komt officieel. Punt. Staatsschuld, herschikking Juist, is dat is officieel. officieel. Dus dat ja. kan Europa. Sasane worko. En dan zonde, zo zonde. Zonde dat we na pre-grond Aliforno dape. Mhm. Isabi toch? Ja. En dat. Dape ook toe. Ook al leg uit. Hier komt officieel. officieel. Na die heb sa. Juist. En dat heb sa. Oké. Isabi toch? Ja. Dus no ik kan taki. Sang a regering die city. Dus hier komt van regering die city. Ja, Sang a city. Dat dit op level. natuurlijk. Isabi toch? Ja. Want die demande kan inflatie bij de om 60 zoveel procent. Ja. No. Hij zag het goed. E sakegwe. Isabi toch? Ja. Dus a water die bij de te onder je no soja. A dei borsu. Ja. E sakagwa gorom. Ja, meneer. Ika waka vrij. Oké. En dan no dot water. Nee. Ik kan si sande na bodem. Natuurlijk. Dat belangrijk. Ja, maar bij je man dat, hè? Ja. Mijn werk is... Zo, mene tijd we taki grantani dat die jiwa ruimte fube kataku sani. Zo, maar wansan sabi. En lekfa a inflatie is saka. So yum saka yanu gwe na grontu. Paran wansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De katak mina wan jaja sarana maf, wan jaja sarana uma. En na mita kiara, masar gambo dignity. Ja, maar ze gaan bo. Nou, de bag afleg afvallen uit takeren no. Alleen je kom. Dus no trouw het doet dit op straat. No trouw no plastic. En zo gooi na gotro. Dat je verstopt. Alla de to dat die. Dus we actie je. Vanuit dat programma die hoor je kondre kring. Dat je nakt op je borst. Dat je nou een echte jaja sanamang. En je hebt een regering. Voor asango boom in een kondre. Met dat grantangi. De wanteralies baga. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me. Heaven is under the earth. I know you don't.